Kinderen koken op culinair evenement. Cadeauwinkel zonder to-do verder. Het is vandaag 25 oktober. Dit is het Belemaasjournaal. Er komt geen lokale stemwijzer voor de gemeenteraadsverkiezingen van maart 2014. Dat hebben de fractievoorzitters onlangs besloten. De gemeente wordt nu al bestookt door bureaus die zo'n Venraayse stemwijzer willen opzetten. Kiezers krijgen na het invullen van de vragen via de computer een stemadvies. De 8 deelnemende politieke partijen moeten vooraf informatie aanleveren om de stemwijzer te vullen. De fractievoorzitters hebben echter besloten hier niet aan mee te doen. Het culinaire evenement Smaak zit tussen je oren had vandaag een programma speciaal georganiseerd voor kinderen. Leerlingen van groep 6 van de basisscholen uit de gemeente Venraay gingen op bezoek bij een agrarische ondernemer uit de buurt en kookten met echte lokale producten. Het evenement Smaak zit tussen je oren wordt dit jaar voor het eerst georganiseerd. Gisteravond was de start met een business-evenement. Vandaag stond helemaal in het teken van de jeugd. Ja, we hadden in totaal 337 kinderen op met bussen op school. Die worden naar verschillende agrarische bedrijven hier in de regio gebracht. Daar gaan ze een rondleiding op de boerderij krijgen. Leren ze dus dat melk uit de koe komt, niet uit een pak en dat de aardappels inderdaad onder de grond groeien. Daarna komen ze met die bus, worden ze opgehaald, komen ze hierheen en gaan ze hier een workshop koken, hebben ze met diezelfde producten en zijn ze verschillende voel- en geuropdrachten aan het voldoen met producten van de agrariërs. In de tent op het Schouwburgplein waren de kinderen van verschillende basisscholen uit de gemeente druk bezig met allerlei dingen die te maken hadden met smaak. Er was genoeg te doen. We krijgen veel te leren over eten en we kunnen proeven en dingen horen en we konden net koken. We zijn naar de boer geweest en we hadden een rondleiding gehad en we hadden allemaal gezien wat ze daar deden en hoe ze deden melken en zo. En toen zijn we weer in de bus gestapt en toen zijn we hier naartoe gegaan. En wat vond jij ervan vanochtend, dat je dat zo kon zien, wat hij allemaal deed? Ja, dat vond ik eigenlijk best wel leuk om te zien. Want wist jij hoe dat allemaal ging bij zo'n boer? Nee, dat wist ik eigenlijk helemaal niet. Is er al iets dat je kan zeggen van, nou dat wist ik nog niet en vandaag heb ik dat geleerd? Ja, dat er aardappels onder de grond waren en daar kwamen er meer aardappels bij, iets van 12 of zo. En dan werd het 1 aardappel uit de grond. Eén onderdeel van het programma was ook het koken. De leerlingen maakten met behulp van de koks uit de buurt een gezond gerechtje met tomaten. De kinderen waren zeer geconcentreerd bezig met hun culinaire creatie. Hou jij een beetje van koken? Ja. Wat is jouw eigen lievelingsgerecht? Frietjes. Frietjes. Maar die zijn jullie nu niet aan het maken, of wel? Nee, dat zijn we nu niet aan het maken. Wat vind jij zelf eigenlijk van eten en koken? Ik vind het wel leuk. Kook jij ook wel eens thuis? Ja, ik kan het ook goed en ik heb een salade. Ik heet van mijn achternaam Jonkers. En mijn oma heeft het salade Jonkers genoemd, omdat ik hem helemaal alleen heb gemaakt. Wat zit er allemaal in die salade? Tomaat, sla, dressing en spekjes, heel veel dingen. Is dat dan ook je lievelingsgerecht of is dat iets anders? Ja, lievelings salade. Wat is jouw lievelingsgerecht? Pizza. Het evenement is de komende dagen voor iedereen toegankelijk. Lokale producenten laten hun producten zien en binnen kunnen bezoekers gerechtjes proeven van koks uit de omgeving. Natuurlijk gaat het evenement over eten, maar dat is niet het enige belangrijke. Het belangrijkste is wat we doen is laten zien wat hier uit de streek komt, laten zien wat hier in de streek gebeurt. Laten zien dat Venraay bloeit, inderdaad. En laten zien dat we iets moois neer kunnen zetten in Venraay als we samenwerken met verschillende takken van sport. Smaak zit tussen je oren is vanavond en morgen tot 1 uur 's nachts te bezoeken. Zondag is het evenement van 12 tot 6 toegankelijk. Voor de 3e keer op rij vindt zondag 27 oktober de Venraay Korfbal Cup plaats. Het toernooi wordt gehouden door Korfbalkring Venraay en gaat tussen de 3 hoogspelende Venraayse clubs: de Peelkorf, SVOC 01 en Oranje-Wit.
De 3 clubs doen mee met hun standaardteam, reserveteam, juniorenteam en aspirantenteam. De Venray Korfbal Cup is een verenigingsprijs. Het toernooi begint om 10 uur 's ochtends in Sporthal de Wetteling in Venray. Een jaar na aanvang stopt het project To Do Venray. Dat maakte de organisatie deze week kenbaar. To Do Venray is een initiatief van onder andere de gemeente Venray en Wonen Limburg geweest. De bedoeling was om jonge mensen zonder eigen inkomen te ondersteunen bij hun ondernemersambities. Een van die mensen is Xander Hendricks. In mei dit jaar opende hij zijn winkel Cadeautjes van Moeder Aarde. Ondanks dat Xander sinds september zelfstandig is geworden, kwam het bericht toch hard aan. Ja, dat was nogal een klap natuurlijk. Wij hadden allemaal het idee dat het gewoon een heel goed lopend project was. En we waren allemaal heel erg blij dat we deze kans kregen. En ja, dat het nu stopt, dat is gewoon heel jammer. De nieuwe ondernemers kregen financiële steun, maar ook hulp bij PR en administratieve zaken. Dit komt nu allemaal bij de ondernemers zelf te liggen. Ondanks de extra taken is de eigenaar van de cadeauwinkel positief over de toekomst. Ik zie de toekomst wel rooskleurig in. Ja, zeker. Ik heb er alle vertrouwen in dat het gewoon goed gaat lopen hier. En wat ik al zeg, heel veel mensen zijn gewoon heel erg blij en vinden het heel fijn dat er weer een bijzonder cadeauwinkeltje bij is. Dus ik zie het wel goed in, ja. Dus dat To Do stopt is niet heel erg gemist? Nou, ik ben verzelfstandigd. Ik ga gewoon door. Ik denk dat het voor anderen die in die To Do traject zaten, dat het daar wel natuurlijk een groot gemis voor is. Ja, ik heb geluk eigenlijk. Het project stopt doordat er maar weinig deelnemers de stap naar een onderneming kunnen maken door de crisis. Hierdoor is de financiële basis voor het project te smal. Tot zover dit Belemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er een uitzending van Venray van Toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt. Er zijn geruime tijd buien. Morgen overdag is het vrijwel overal droog. De temperatuur loopt op tot zo'n 19 graden. Er staat een matige zuidwestenwind. Ik wens u nog een fijne avond, bedankt voor het kijken en graag tot ziens.